Ik woon prima bij mijn ouders waar ik nu woon, voorlopig. Maar ik wil daar niet mijn hele leven blijven wonen. Maak jij je zorgen over een toekomstige woning? Ja, daar maak ik wel zorgen over, want je ziet natuurlijk heel veel mensen om me heen die kunnen nauwelijks met moeite een woning vinden. Dat is niet mijn grootste zorg. Ik denk dat het uiteindelijk wel allemaal goed komt, maar dat het wel een grote zoektocht is. Ik heb best wel makkelijk een kamer gevonden, dus misschien dat mijn beeld nu niet heel goed is van hoe lang het kan duren voor bepaalde mensen. Ik ben nu nog niet heel erg bezig met wonen. Ja, dan maak ik me wel zorgen als ik later een huis moet gaan kopen. Ja, waar dan? En is het wel betaalbaar? Ik woon wel nu op mezelf dan, maar ik woon bij een familie van mij. Dus, en daar betaal ik heel weinig voor. Het is gewoon een goede woning. Dus dat scheelt heel erg en daar hoef ik niet zoveel voor te betalen. Dus mijn vader zei dan, als je het woningtekort hebt, dat hij dan kleiner gaat wonen. En dat ik dan bijvoorbeeld met mijn gezin in het huis ga wonen waar wij nu wonen. De tijd dat ik ben nu 19, een huis moet gaan kopen, dat het allemaal weer wat bedaagd is, hoop ik. Dus dat dat altijd een optie kan zijn. En ik vind het best wel speciaal dat hij dat zegt. Het geeft toch misschien een beetje veiligheid, zodat hij dat wel zou doen. Moet er meer gebouwd worden? Ja, er moet wel meer gebouwd worden, denk ik, want de bevolking groeit. Ik vrees van wel, ja. Ja, maar ik denk dat misschien de manier waarop er gebouwd wordt wel kan veranderen. Om het probleem op te lossen, ja. Maar of dat dan beter is voor de omgeving, dat weet ik niet. We hebben een woningnood, we hebben te weinig huizen, dus dan zal er bijgebouwd moeten worden. En dat is natuurlijk wel jammer dat daar veel ten koste gaat van de natuur. Maar... Ook de vorm van de huis, dus bijvoorbeeld een tiny house meer. Omdat er echt wel veel mensen zijn die, voor wie dat genoeg is. Waar dan? Ja, dat is het ding. We hebben heel veel winkelleegstand in heel veel gemeenten. Je gaat er ook geen winkels voor terugvinden, want er bestaan er steeds meer online. Dus kan je gaan kijken van hoe gaan we ervoor zorgen dat we die winkels kunnen gaan ombouwen tot nieuwe woningen. Je kan best wel de hoogte ingaan in die stedelijke gebieden, dus je hoeft niet per se natuur daarvoor te gaan gebruiken. Eigenlijk ook kantoorpanden leeg staan of de ruimte beter benut kan gaan worden. Dan ga daar eens kijken of je daar ook weer iets mee kan gaan doen met woningen. Dus ik denk dat je daar naar die manier moet gaan kijken. Een stelling. Statushouders hebben voorrang op een woning ten opzichte van afgestudeerden. Dat is een gevaarlijke stelling. Geen voorrang, maar ook geen, hoe zeg je dat, achtergang. Het is gewoon gelijk. Nee. Weet ik niet. Is het een vraag of dat zo is of wat ik daarvan vind? Dat is een stelling. Nee. Goh, dat vind ik een lastige vraag. Als je mij zou vragen of studenten wel voorrang zouden krijgen, zou ik ook zeggen nee, omdat ik vind dat dat gewoon gelijk moet blijven. Ik denk, aangezien ze al een vergunning hebben, denk ik dat ze gelijk zijn. Naar mijn idee. Nee, dat zou ik niet zeggen. Nee. Weet ik niet, eerlijk gezegd. Ik denk bijvoorbeeld, ja, dat is weer zo'n slecht voorbeeld. Is dat Dubai of zo? Daar kijken ze ook bijvoorbeeld echt dat je werk hebt gevonden. En ik denk als je dat inderdaad, dat je daar voorwaarden aan zou moeten zetten. Kijk, ik zie zelf, als je naar die beelden in Ter Apel kijkt, dan denk je toch, dat moet echt iets gaan gebeuren. Dus daar zou je allereerst, als je daarnaar kijkt, zou je zeggen, ja, geef die mensen voorrang. En anders blijft het probleem de komende jaren gewoon slepen. Nou. Beiden hebben nood aan een woning, laat ik het zo zeggen. Als afgestudeerde wil je natuurlijk ook op je eigen en misschien zelfs een gezin beginnen. En als statushouder wil je het liefst zo snel mogelijk uit het asielzoekerscentrum en ook een huis hebben. Dus. Uiteindelijk moet iedereen toch wonen, dus waarom zouden de statushouders eerder een woning mogen hebben dan afgestudeerden? Anderzijds denk je ook, die afgestudeerden, dat zijn wel dat is ook de toekomst. Die mensen hebben waarschijnlijk de afgelopen jaren in het studentenhuis liggen te wonen, geslapen. Nou ja, die willen inmiddels toch ook wel een woning krijgen. Vanaf je 25ste met 3 koppels in 1 rijtjeshuis of tot je 30ste bij je ouders blijven wonen? Bij mijn ouders. Vanaf mijn 25ste met 3 koppels in een woning. 3 koppels? 30ste bij mijn ouders. Dat is bij mijn ouders. Ja, dan tot mijn 30ste bij mijn ouders blijven wonen. Dan ga ik met 3 koppels in een rijtjeshuis.